En of je nou bij BNI of BNI bent, zoals we het eigenlijk zeggen, of dat je op andere plekken je netwerk uitbouwt. Ik denk dat het goed is om te kijken, om daar te gaan netwerken waar het bij je past. En de netwerkvloer is gewoon een van die goede initiatieven om op een andere manier te netwerken. En ja, ik zie al jaren dat Yvonne daar met heel veel passie mee bezig is. En ik denk dat je als ondernemer gek bent als je hier niet een keer hebt gestaan. Dus sta je dit jaar niet in Almere, dan weet ik zeker dat je het volgend jaar moet zijn. Nuttige gesprekken, moet ik eerlijk zeggen. Ja, we zitten in de dienstverlening. Ik wilde zoveel mogelijk ondernemers vanuit Almere kunnen bereiken om deze mooie kunst van de witte olifant te presenteren. Ja. You are the one for me, for me, for me, formidable. You are my love, very, very, very véritable. Et je voudrais pouvoir un jour enfin te le dire, te l'écrire dans la langue de Shakespeare. My désir, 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 désirable. Je suis malheureuse d'avoir si peu le mot